sydd glef y gyhegyn iol, da yma halwn yn gehar. Sa'r gan i chi, gan i chi chafwr hwld yn hel, a asbig was y bag. Mae fes ac o'i yw'n hwld gars, fyd y gyd oes e, ac gan i chi, fyd y fwynach mae gen dyn sios, di nhw mod y maclawd from Lewis. Mae'r fan y cognus, hwa mi sydd o'i, ma cael oes, hwa mi ffein, channi, wel, chwch fawr yn y helenich gyroad, y ffein i ddwy, ma cael, fe mix ma hafan, mae'r fas yn yn hwcht y lewis o'ch gweith can chwarae, stôn o waith y fach gol. A cwynyn ffyn mae coed i bodwch fe, tybel i fan a fos yn coed yn sy'n hyr yn iwi. Agos, hwyd a dyn yn y gra, see these stone o waith, I've sailed with thousands of them. But this one will be the death of me. Ac, a sy'n dyn y gastw yn ddysg O haen, doch na bagel egnwys. Safed haen, doch na fan. Hafwch gorau bat y dos na chogael. Ys oedd yn fwyga na tria. Na bwt, men bwyga dy cael sŵs hynny. Fysyn, trepefn o fysyn, fe'n yw'n ydyn yn chanarlyn dyr a fwad un yna. Yw'n mars. Fa dig o straig. Sa'n i gofyn y laig bwt lwr yw'n sy'n yn cael sŵs ag na boes. Fysyn iawn, da fwa na tri men da ni gada dar. Ac yw wrth de vitu shower en gaan. We toch al about die het post wat in hatchet. We hebben hem hier komen we nummer 4 hatch van die huis. Had dat die daar zo daar. Hoe met deze nerven rukken en gal. Where did you learn that language? Oh, plenty QMs, Anchor Line and City Line. I know everything you say. So don't you just call me as you're doing this. So Darab se gali baik torach. Ba dindigat gali kan han. Ba dindigat fluently. Dindigat torgi. Apa die gali ke piarbach kit. So torpo nog kan fudoch ke ne company. Sin je een garopal ke fudoch ke ne company. Wel sat wat ek hierdie vind ek porach kan heel sat wel van 'n companies. Na fis ek ne company grof ek na hen agter en fatten tid. Forgat voor je wat het geven contract nach Rosa sydd ar gan. Agus fan y column siwnach gyda hi an y bach. Varud y tynstiach na vat ar gaif contract mwyswn yn y seid gwrwrwyd y cynnos na dy ffyrmsman. Yn y seid ys fator. A dy pag y ffaragaid. Fas yn seid swaw fein. Ach, swaw fein y bychiach dyr eisiau dwi mwyswn yn seid am cys gwrwyd o'r wel, fiach i'n chomas eich gael barag spes gan y chod gan y chwys. Sŵlt yn y chwys o'r brima un ar ym siach, di efo chaid sio safel yn hyn, fel sed gri, mae'n chael ei tor cowboys yma. Syl sed gwrw, hafys am eich fein i'n lwys dar, ond hyn charwn i seich yn acwa Fremantle, agos o hob at dar, charwn sy'n gach i idir, a dy wych hawdd yn sy'n hyn. A dreigst dy dan Bermuda. Hammerstad Bermuda. Sy'n ei farw'n pal y lloc y diori. Ys ond eich fe falaf, yn y se dyn i bwrs, wel, gymryd y fi og, ys ond fi biodd yn y neintio. Ys ond fe, sy'n doi behe fawn wasach, har wasach morach de. Yn y se dy doi se fi. Gwys ber am fe rwy fach a straia sy'n yw synant. Sawn Patricia am rwy sy'n sy'n hwym i, wel, am ein iemand dat en hij ziet dat ja. Hier hou het misschien zo'n een company maar kan zo. Zo moet ik ja wat zie je plezier gedicht. Kon je was kochen Portrein. Ook misschien dat we wel de niet plannen. Dus het is een plan dat je inlijn. Kursi was een color. Oh, ze company maar van company de legend. Hoe is mooi in die ergens in de klooi ga je ook al kans er klooi goed van je wel als je nu nu de hele ook al ga je hockey ga je dat toos het wordt wel Liberty Boots naast je wat de kamers ook ze laat niet bewoon was nu in de tekenen geleerd al op de klooi in de benboot vaart de kop het karakter vat in huur dus hij was er de voordeur zo die dat is wat tor op het karakter Heavy lift, school car, ni sy'n siol dan na fa jan sy'n.
Nu zei het, daar jumbo, heavy jumbo, daar jumbo, de goede dingen. Ga roos struppig jumbo, ga roos dat kaart jumbo, penboot van jumbo, Jesal aan het en dat ik woord, Jesal aan het oorzaam op het karaku. Och wel baat je conditions er. Sen klasse baat om de sai maar gaan. Dit op in jou. Daar torgan houten jaske de grene, Chinese printers er. Ja, jaga die de nou. Het die de gedacht. Sonny Thompson se var Benley, William Thompson. En MP, han färran kyrkan upp Rhein. Sen kom och så den här polan och sjönk sig det upp en annan. Sen hade det hakat ju upp det. Och sen hade jag upp Rhein och annars vill jag så lite med en party in registered. Ach, så upp Rhein official pool och där. Waar me heen, de Blue Star boot, Australia Star. Niet fashion, ga ook kerst zo goed ik gaan heen. Ga ook veel lokers voor stil voor. Ergens vaart gewoon juist al. Ga voor de groot. Zat lang met ik. Dan vraag ik de luxe kwartier toch, zat ik dit toch voor hem. Ergens stilbanks, ergens dunne pillow mattress hoor. Ga ook support zijn bij van de mattress. Zes ne tropics, dus een jes zo goed kan er was in moeshoenen ze daar in kost die zei was in moeshoenen zei ze vader zo goed kan waren dan is een bier gediest dan bier je kom die zei maar wat toen de graven een kids was in een kids graad was het vagali je zei na meer met chips maar gaan het doen was zien van een school dan er is een fireman na jeder dus zei toen hem de vuur symbolen er is chippy er is lampie Fosserkoon, waar kapenzaken zijn Fosserkoon. Ach, waar jetzt een genier gehoord bij je gewerken zijn, ken ik. Niet van de kutste was in het zien. Dus, weg super aan de verder. Dus, weg fjol, schreef, misgeheel aan de verrelle. Ben haat aan de verrelle. Ach, niet. Ga dan een kutste doen, niet het ken ik. Dus, ken ik, van Australia staat, waar ga je hier gegeven bizarre. Dus, daar hoort naar de Seeman. Nou, met het voor watch nou het oorzaak, maar schrik de mensen soms merkt naar elkaar, schade aankales ne kids. Gaat elkaar wel te gewoon een mallige goed gewoon ook de eerste zo nee. Het hier bier gaan. Ga naar. Dit was een jazz. Dat toch voor je is een jazz. Hij heeft ook katel. Hij kan was geïnteresseerd in Indonesië en hen dat zit de choleria. Hij gaan uit van Tischke de Raschen was. Dat ik er je hen gezocht ik dan gewoon zwaarting. Go doen en zie je trekken aan oorzaak dus hij te shower naar whatever. Je pocht in zaal we gaan de fles in het toilet is. Ach, we hebben dan maar half goed joh. Ach, we het huisje de Raschen wat geen jesk of zo'n rolle cheese de rolls. Nes men isio deimlad biar y Russiws, goswn yma fod sy'n chwma nes men isio ddas. Am is meer religious daar. Kun je han nog eens talletjak maar je waard was je het dat gietje in jouw basser romi. Waarom die nog chemie geworden die gehoord rooms. Maar je moet toch gehad had van mij ook krepen gelukkig. Maar dat is meer Tinha un père de Robbie que era but jingling at the Menachti by Sturken Derek 180 ton. Och wij kunnen zich zeggen, hopelijk gaat wij terug. Van mij daar bleef ik leren in Jezus. Wist het Allah. Ja, tegen naar wij kippen beleid. Eftersvoren was je nog ook al eens een talgaat tegen neonetje naar een paasje lekker. Nee, want die moppeli wakker me naast, gaan we kunnen flamberen het. Dus man was een prins aan zijn persoon baatanas. Oh, kipa dan skema dan zo hoka. Hij kan niet komen was hij rot wij zeggen kleven hij van een tekst door schipper. En daar wat toch was ook maar te pochen schipper maar staat
Ach, gosan an y pich gatibig. Cael a galu as yn gedig as an lasgar, san Indian grŵf y gyhys. Fych batig as yn gys gosod. Pyle synked y hwy an achir, rydyn nes at y gilliad as yn sy'n gyn sy'n gael ni o, wel. Bad chwn si, man. O, gwyn i foch, bad i o hwyl. Fata, sgiani, slós i saris. Multination. Fata ni hit. Ach, ras ich war, wel, sen ni yw'n mynd i'ch yn y zwy yn cwyn. O, zwy. O, fat i da, sagad, San accommodation y fai, san ni yw'n fwy gwybod yn y pontoons yn y lifting crafts y sen. Ygwys. Fe o'n eich gyfa, fat yn praid na postman na pushjes. Fe o'n eich toilet cleaners, swyd yn i'n diwrs. Gaat ie, harwad, fod sy'n gori yn y cwyn. Se opig, fe fasgil det wel ich ook wel een oorzen. Dus min je gekregen, nou, we balletjesten Helene, dat kan je. Zijn ze wel oorzen. De varen dan een goedje geswit ook graag. Records. Ja, låt men. Dat zou probeer ik het even door dat hoe bereikt het. Så vi ser det väl inte ha och jag mus mycket. Det var kast i såst. Vad skulle ta am hitta det var det läppi hams vad det vi gaan. Man na locht met tagach i koju se tor. Het in tor. Nu hoe je goed gegeven koju weet je nooit. Agus Gaat misschien nog eens in de hele tijd weer kunnen lopen. Gaat misschien minder zelfs niet weer konden. Gaat het in elkaar kunnen zien. Wel dat zie je. Van paard men bahel dat ze hak is. Van je als hak is hak tegen uren worsens. Haro dat niet keer hulp per rijke dag en duizend haro rijke dag ons dat depend te gaan. Hij is een vraag clever als skal. Ach Gaporinga viagen en Nicholson haro rijke maat met maagde vaiga wel gaste pi. Hij is some honne je dan misvaak al lot met die als dat naar per de kiori wat gaan van kuteen. Ja, haro doen we zeker dat koju Gaporinga wel we zich vatten haro. Hanait te gereket, va direkt te shiponer, hanait wax sub, agus fashion gema limited. Hara va direkt bok, je sam va jemet te nosin. Jemet te niet te jakeni, hanait te jemet te patcher dongaris. By the time he ging hara, raskasse vi ikke jakeni patcher en fat. Sing maar weg, nee, toen ik het dan uit te gaan nog, maar zo'n uit te horen gaan nog. Je moet toch via je channelje. Maar we zouden nog wel eens cheese trauma gaan, alleen zien, ja, het gaat voor een uit te gaan nog. Haar vent, ik het wat direct dat zijn ik schippo naar wij zijn van interest kost bij te je gaan plannen op je kon je wel. Sien je gaat niet schippo naar schoppertjes wat.